Het is goed zo'n uren als Mark Littlejohn en Marit Bouwmeester haar een kleermaatje voor de huldiging in Watten. Eerst nog even wat felicitaties in ontvangst nemen en dan hup, het skip in. Letterlijk. Maar net samen een skip. Het steertejacht van de provincie vaart uit van de Roenveert door het dorp. Gewoon wij vaart alleen de koninklijke familie of oorheegpleerste persoon met het jacht, maar joert met de koninginnen van Watten met haar ouders en coach onboord. En de rest van de familie erachterom vanzelfs. Haast het hele dorp is uitroen om Marit Bouwmeester te eren. Ja, echt zo superleuk. Echt super tof. Zoveel mensen. Het is echt fantastisch. Ja, de haast al de nederige huldiging in hand, maar dit is het eigen dorp. Maakt het dat extra bijzonder? Ja, dit is echt het allerbeste. Sowieso Friesland is helemaal top en helemaal Watten. Dus ja, ik ben blij dat ik net te vlak ben. In de speciaal inrichte feesttinten wordt Marit Bouwmeester oerladen met cadeaus. Een van die cadeaus is een eigen trofee. Bij Koninklijke Wettersportvereniging Friesia uit Grauw wordt van nu al elke 1 of 2 jaar de Marit Bouwmeester trofee uitreikt. En er binnen net alleen echt cadeaus, maar ook mooie woorden. Loco-burgemeester Hermien de Haan van Waansterhem had een grote verrassing. We hebben het gehad over je zilveren medaille, maar je was eerder ook al wereldkampioen. En daarmee heb je niet alleen Warten, de hele gemeente Waansterhem positief op de kaart gezet. En daarom heeft het college van Waansterhem besloten, Marit, om jou de erepenning van de gemeente Waansterhem toe te kennen en je daarmee te benoemen tot ereburger van de gemeente. Ja, ik hier dat echt net verwachten. Het is echt heel bijzonder. En zo ja, zulke leuke dingen zijn. Dus ja, dat is wel, maakt het wel een beetje meer echt. En ja, echt heel bijzonder. Ja, want er is heel wat zijn. Er zijn aardig wat sprekers. Ja, ik mooie win. Wat doet dat maar hij? Ja, sowieso. Normaal leef je best wel een egoïstisch leven. En ben je zo volle pot van huis. En is je amper meesting. En dan in één keer... ja, dat dan waar het helemaal dood en dat iedereen van je komt, ja, dan denk je van, oh, dat is wel echt heel tof. Want zelfs het leven is soms wel eenzaam, maar dan is het zo leuk om nou tussen alle mensen te staan. Coach Mark Littlejohn wordt vanzelfs ook huldigen. En ook hij had mooie woorden van zijn pupil. The fact that you believed in me and I believed in you, we walked together. The journey was wonderful and I'll never forget. But if you allow me, maybe I can walk with you a bit further and change the colour in Rio. Thank you. It's a real proud moment for me, very humbling to be Marit's coach and see these wonderful people that have witnessed Marit grow from nothing to something. So it's a very proud day for me and I'm sure it is for Marit. Na de speeches kan het genieten beginnen. Van Bouwmeester breekt een periode van rust aan. Pas over een jaar hier mag ze van haar coach weer serieus beginnen. Hoe moeilijk wordt het voor jou zo'n periode van rust? Ja, ik ben heel slecht in rust, dus man, je begin ik alweer. Dus ja, dat doe ik wel een hoge oren, maar ik kan totaal net stilzitten. Dus daar heb ik in één keer erop. Nou, eerst het feest nog maar even in. Zeker weten.